Toen ik het onderwerp depressie hoorde, dacht ik, ha, eindelijk mijn muziek. Ik hou namelijk erg veel van deprimuziek. Daar word ik erg vrolijk van. When the day is done, down to earth and sinks the sun, along with everything that was lost and won. When the day is done. Het nummer wat je net hoorde is natuurlijk sowieso prachtig. Hij heeft zoveel mooie nummers geschreven, Nick Drake. Het jammer ervan is dat hij er zelf eigenlijk nooit van heeft kunnen genieten. Hij heeft 3 LP's gemaakt en die verkochten toen hij nog leefde niet goed. Na zijn 2e LP raakte hij ook regelmatig in depressies. Hij vertrok op een gegeven moment ook naar Frankrijk, waar hij samenwerkte met François Hardy. Hij keerde terug naar Engeland en toen nam hij nog de LP Fruit Tree op. En toen is hij overleden aan een overdosis antidepressiva. Tot nu toe is hij nog steeds eigenlijk een inspirator. En zeker in de wereld van de singsongwriters. Spirit of my silence, I can hear you. But I'm afraid to be near you. And I don't know where to begin. And I don't know. Bijvoorbeeld een van de mensen die wellicht ook inspiratie vanuit Nick Drake heeft gehad is Sufjan Stevens. Op het nummer Dead with Dignity schrijft hij dan ook hoe hij eigenlijk zijn moeder ook vergeeft. Die leed ook aan bipolaire stoornissen en was alcoholist, geloof ik. Tired old man. En toen ik hem dus laatst zag in Carré, kon ik ook nog mooi een playlistje meenemen. Nou, de kracht van depressiemuziek is toch wel dat mensen er steun en troost in vinden. In bepaalde nummers. Al is het van André Hazes tot Jeff Buckley, tot Johnny Cash, tot David Bowie. Het is meestal wel muziek waar mensen troost in vinden. En dat is het fijne van deprimuziek. Dat ze er toch niet alleen voor staan. Dat er ook mensen zijn die ook dingetjes hebben meegemaakt. Bijvoorbeeld Eric Clapton schreef een nummer na het overlijden van zijn zoontje. Die was 4 jaar en toen viel uit een raam. Dankzij mooie muziek met inhoud word ik dikwijls blijer van als van feestmuziek. Blue Monday, dat is het nummer van New Order. Ja, en Blue Monday is natuurlijk wel de meest deprie dag van het jaar. Blue Monday heeft trouwens helemaal niets te maken met het nummer wat je net hoorde van New Order. Want dat is al gemaakt in 1983. Terwijl de depriedag pas in 2005 is ontstaan. De link naar depressie is trouwens wel te maken met de band New Order. Want de band New Order is ontstaan uit de band Joy Division.
met zanger Ian Curtis, die ook aan depressies leed en zijn eigen ophing. En er was toen nog tijd, was er afgesproken, als er iemand zou overlijden van de band, dan zou de band ook stoppen. Dus Joy Division stopte en New Order begon. Bij die bekende club van 27 behoorde ook Kurt Cobain. Het schijnt dat hij ook het nummer Lithium, dat een middel is tegen depressiviteit, daarover gaat. I'm so happy, cause today I found my friends in my head. I'm so lonely, that's okay, so I... Nick Cave, Morrissey, Midlake. Ja, het is allemaal deprimuziek. En hier, kijk, onze eigen Gielse depriband. Tenminste, ze maken niet zo vrolijke muziek, maar wel mooi. Far Away from the Madding Crowd. Koekenhaken. Is nog verkrijgbaar, geloof ik. Sommige mensen worden ook depri van het weer. Altijd die regen. Travis maakte er een hele mooie single over. Het is opgehouden met regenen. En een regen komt altijd zonneschijn. En Travers zong er zelf ook over. Op het nummer van George Harrison, een cover van de Beatles. Here Comes the Sun. Een hart onder de riem voor de mensen met repressies. Er komt dus altijd toch weer een zonnetje tevoorschijn.